Zo leuk dat jullie weer kijken naar deze nieuwe video. En vandaag ga ik deze JME Keepers handschoenen unboxen. Dan ga ik natuurlijk beginnen met het pakketje open te maken. Kijk, ze nu open knippen. Dit zijn de handschoenen. Ze zijn best wel mooi verpakt in een oranje hoesje. Dan halen we ze uit het plastic. En hier zit het hoesje. Ook een lusje om ze aan mee te nemen. De handschoenen zijn zelf oranje. En zo de bal in zaak. En het is maat 8. Ik ga ze nu uitpakken. Heel handig met een ritje. En ze zien hier in het hoesje zitten. Dan haal ik ze nu eventjes uit. Nou, ze zitten handig in plastic. Dus ik haal ze even uit het plastic. Dit is de buitenkant, hier de binnenkant. Er zit hier een plasticje om de duim, dat is heel handig. Zodat de duim niet tegen deze vinger aankomt, dat de foam aan elkaar gaat plakken. Plasticjes om de duim halen we er nu ook eventjes af. En dan ga ik ze nu aandoen. Dat is heel handig met een dubbele band. Gelijk heel goed, heel stevig. Doe ik de banden ook eventjes vast. Het voelt heel stevig om mijn pols. En dan heb ik, als ik de bal raak, goed contact met de bal. Het is heel stevig en misschien hadden jullie het al gezien, maar dit zijn rolvingers. En die vind ik heel fijn, omdat ik dan vind dat ik de bal goed kan vangen. Dus dat vind ik best wel fijn. En ik ga vanavond mee trainen en dan horen jullie na mijn training wat ik van de handschoenen vind. En mijn eerste reactie is dat ik de handschoenen heel mooi vind en heel fijn vind zitten. Ik ben heel benieuwd hoe ze gaan presteren en jullie horen nog van mij. Tot straks. Ja. Nou, we zijn weer eventjes verder en wat ik de vorige keer niet heb verteld, is dat er fingersafe in de handschoenen zit. Dat is best wel handig, want dan klap je vingers niet naar achter bij een harde bal. Nou, ik ben er niet zo fan van, dus ik heb ze eruit gehaald. Maar het is wel heel handig als je het chill vindt. Nou, ik heb hier de handschoenen in de handdoek zitten. Ik heb er nu een paar trainingen mee gedaan en een battleavond. De handdoekje even opzij. En het ziet er nog goed uit. Er zit verder geen beschadiging op. En de grip is ook erg goed. Je kan ballen gewoon goed en makkelijk klem pakken. En, dat is noodzakelijk bij een handschoen. Om een handschoen goed te vinden. Nou, de algemene indruk is dat het een goede handschoen is. Wat ik al zei, ze hebben goede grip. Ze zien er mooi uit. Slijten niet heel snel. En, ik zal ze nog zeker vaak gaan gebruiken. Het is zeker een aanrader. Het zijn goede handschoenen voor een betaalbare prijs. Hierbij is deze video ook al bijna afgelopen, maar blijf nog eventjes kijken, want hierna komen beelden van mij met de handschoenen in actie. Dus dat zal ik nog even zeker kijken. En dit was dan de eerste video. Laat een blauw duimpje achter, abonneer hieronder. En nu zeg ik alleen nog maar, later!
Wat een einde.